Alles in orde? Nog 10 minuten. De hele wijk is afgesloten, inspecteur. We houden contact via de bank. Ga naar huis. Naar huis? Ja. Oh, vergeet het. Ik moet naar de bank. Tot zo. Doei. Zo, lekker wijfie. Mevrouw, bent u vrij? Ja, lekker dier. Stap maar in. Hallo. Je leuke stad, ja? Sorry, ik heb al een vraag. Ik kan niet verstaan. Geef niet. Ik ben naar de Centraal Citybank, mevrouw. Die is tussenmiddag dicht over 5 minuten. We zullen hem even een jetje geven, liefje. Mevrouw Pokker, mevrouw. Wat is er nou allemaal? Leuke mensen, aardige stad, hè? Ja, lief. Oh, wat een lekker dier ben je. Ontvoerders naderen. 3 man, gegijzeld naast bestuurder. Over. Ze zijn met 3 man. Gegijzelde zit voorin. Niet schieten, losgeld wordt overhandigd. Het lijkt wel zondag. Zo stil. Daar is de bank. Net op tijd. Stand by. Ik ben zo terug. Ah! Oh, wacht maar. Geen altijd. Oh, de bank gaat dicht. Kunt u mijn geld halen? Ja, nee, is goed. Er staat klein in de tas. Voor honneponnetje. Vlug. Een tas. Ja. Doe ze de groeten. De groeten van Honneponnetje. Is goed. Jammer. Palestijnse terroristen, actie! Oeh! Hallo! Is er iemand? Ik heb geld voor meisje in de auto. Vlucht, haast! Nu hebben! Verzatten! Losgeld! De groetje van Honneponnetje. Schiet op, man! Kijk! والله ما بعرف حق ايش ماله هون يلا خلص opschieten anders te laat vlug والله ما بعرف ايش dank u wel. احمد حركها فك الحزام يا احمد اعمل حاجه
طيب يا عزيزة. أنا ما بعمل حزر. عندي ايدين اثنين بس، فاهمة؟ Is veel geel. Is goed. Ja, 500. Laat u maar. Mijn vriendje wacht. Oké, Snoes. D93 schaduwt, andere stand-by, instructies volgen. Roger. Aqui é o Barroso.